paar jaar terug, een van mijn eerste rejections. Zij ze kan ze even mij, ik is ja type, ik is like sap, als je fout on to the next. En hij zei ja, zij ze van mij, brassen. Come to find, alleen invite van mij naar een party toe. A party bij huis, ik was nog bij huis, eerste keer. Nou, bij in mind, toen ik van vraag, hoe komen ze ja type, toen zei zij, ze zoeken een man wat zoet is, wat established is, independent, dik, blij op zijn eigen, allemaal die route. Ik zeg, oké, het is goed, het is fijn, wat het ja toen. Kom bij huis, zij volgens delen kamer met haar zuster, op een fucking tabbelbank, die magie van een koffie waar ze in huis komt, maar zij zoekt wel een establishment, die man, wie hier, dame, koop eerst weer een fucking kooi, voor zij je stenen zoek zitten, laat me zo maar verkeerd praten. Fucking. Nou, sim, dat is het ding. Also ik stem 100% samen. Zij kan niet wel een steen dat dit, dan is hij niet eens na bij dit ding. Ik ga naar dezelfde voorbeeld, maar ik ga naar keer toe. Ik kom aan de stap. Weil ik kan zelfs naar SCC. Ze zoekt iemand met een kar. Die man moet die werken en hij moet zijn eigen plek en zo. Maar dan heeft hij ook zelf gestapt, zijn 4 keer, zit hij heel dag bij huis. Je moet minder boeilen 4 maakt plek. Moet je mens zoeken of je lief heeft. Als je niet hard werken voor je gaan het die werken. Ik wil redelijk in de toekomst sommige vrouwen mensen zo. Alle expectations zijn zo hoog. Maar alle amper extra weer zo dat die. Ik denk je mentality moet zijn. Van het gaat niet werken. Zij kan niet iets zoeken. Dat zij niet eens eten of zij is eerst na bij dat die. Zo.